Hallo reviewvrienden en ook nieuwe reviewvrienden, want ik stond opeens gisteren in het AD met dit kanaal en het was nog positief ook. Ik weet ook niet waarom, maar goed, het leven zit vol verrassingen. Maar de vraag is natuurlijk, wat zit er onder het douche? Wat heeft ons Achmetje opgestuurd? Laten wij gaan kijken. Blikjes drinken. Dat zijn niet zomaar blikjes drinken. Het is gewoon zuipwerk, joh. En eens even kijken. IJskoude blikjes. Mixies. Niet te geloven, toch? Die Achmed, die heeft lekker de zomer in zijn bol. Heerlijk. Nou ja, zo is het toch ook. Prachtig weer. Zonnetje erbij. Allemaal goed. Even kijken. Sonoma Cola. Sonoma, dat is Berenburg. Is dat lekker, Berenburg? Nee. Nou ja, eigenlijk wel. Weduwe Jouwstra, Nobel en Echt. Dronk vroeger wel eens. Sonoma Berenburg, oftewel bekend aan als een Beko. Ja? Nou, dan hebben we hier natuurlijk gewoon de Bacardi, bekend als de Baco. Dat is een XL-formaat. Nou ja, ik weet ook niet waarom, zoveel dorst heb ik nou ook weer niet. En dan hebben we hier de Mako. Malibu Cola, is dat een mix? Ik dacht altijd dat het een Malibu jus was. Maar goed, eigenlijk kan je bij cola alles mieteren. Zo is het toch ook alweer. Rum cola, Malibu cola, Berenburg cola. Overal zit een cola in. Wat voor cola? Dat weet je eigenlijk helemaal niet wat voor cola erin zit. Maar goed. Wat mij nogal opvalt is dit. 5% alcohol. Dat zit er dus in allemaal. Dus ik weet niet helemaal wat voor mixies dat zijn, maar... Berenburg is 7% alcohol. Dus daar zit niet eens zo heel veel alcohol in. Laten we even gaan proeven. Ik begin wel even met de Berenburg cola. Een goede cola met een beetje drank is nooit vies. Het ruikt eigenlijk daarna niks. Ja, het smaakt eigenlijk ook gewoon naar cola. Ik proef nauwelijks de drank. Ik proef de drank helemaal niet. Het is een beetje flauwe cola. Met een heel klein vleugje drank. Maar ja, zo kom je natuurlijk ook aan die 7%. Wij mieteren een half glas vol met Berenburg en dan doen we 3 druppels cola bij. En een ijsblokje voor de sier. Als zich is Berenburg natuurlijk een prima drankje. Volgens mij wordt het gemaakt van heel veel kruiden. Maar dat doet er niet toe, want we drinken het voor de alcohol. Met cola is het ook prima te doen. Alleen, deze is een beetje flauw. Maar blijkbaar is dit zo flauw omdat je het in de supermarkt kan kopen. Want anders is het natuurlijk sterke drank en dan mag je dat dan weer niet in de supermarkt kopen. Dus je hebt gewoon even een heel klein beetje van die erbij gemieterd. Heel veel cola en dan heb je nergens last van. Dan kan je het gewoon verkopen wat je wil. Is niet bevorderlijk voor de smaak, zeg maar. Malibu cola, oftewel een makootje. Dit ruikt gigantisch naar kokos. En er zit toch in, ja, Malibu. Rum mixed with coconut en cola. Nou, kind kan er wat doen. Hey, gadver. Oh, dit lijkt net of je een slok uit een fles zonnebrandcreme neemt. Holy moly. Die chemische kokosmaak, zeg. Geen spoor van de alcohol ook. Het is ja, cola met heel veel chemische kokos. Maar où est le rum? En dat is Frans voor waar is de rum? Zal die dan wel te vinden zijn in de Baco? Want laten we eerlijk zijn, de moeder der aller mixen is natuurlijk de Baco. Doe mij maar een colaatje rum, een bacootje. Je hoort het overal iedereen zeggen. Is het lekker? Ik vind het niet vies. Alleen je wordt er schoftig dronken van en de volgende dag voel je... Ja, hoe zeg je dat? Dood. Je zit natuurlijk helemaal vol te jakkeren met suikers en met alcohol. Dat werkt niet goed. Je krijgt hele rare uitwerkingen van. Mensen die heel veel bakers drinken, die worden ook een beetje vervelend. Maar goed, ik drink niet heel veel bakers, want ik heb alleen maar een blikje XL. En ik ben blij dat ik eventjes die kokos uit mijn mond kan spoelen, zeg. God, zo mijn kraken. Toen ik in Amsterdam woonde, ging je dan wel eens in de tram zitten... En er zaten een aantal dan van die Surinaamse vrouwen, die hadden hun haar helemaal ingesmeerd met van die kokosdrap. En daar smaakt dit naar.
Niet dat ik ooit wel eens uit zo'n pruik heb gedronken, maar dat is het echt niet kokers. Goed, Paco. Hey. Ondanks dat hier maar 5% alcohol in zit, net overigens al in de Malibu, smaakt de Bacardi cola naar Bacardi cola. En niet alleen maar cola met een kleine maar echt serieus. Als ik zou moeten kiezen om blikjes mixdrankjes te drinken, en die keuze hoop ik nooit in mijn hele leven te moeten maken, dan zou ik toch wel voor de Baco gaan. Omdat, het is ook het grootste blikje en ik heb altijd veel dorst. Maar ook omdat die smaakt naar een Baco. Dit smaakt naar zonnebrandcreme en dit smaakt naar vieze cola. Hè? Dus ik begrijp de keuze. Maar Jan, wat drink jij dan in de kroeg? Nou jongens, 1000 liter bier. Ja, ik ben echt zo'n boertje die gewoon lekker bier drinkt. En niet zo'n klein beetje ook. Gewoon liters. Gewoon, doe nog maar een meter. Nou, deze barman nat, barman. Ja. Ja, daarom heb ik ook zo'n dikke plofkop van het bier. Dat gezegd hebbende, tijd voor de cijfertjes. Nou, wie gaat winnen, dat was al een tijdje duidelijk. En wie gaat verliezen, waarschijnlijk ook. Ondanks dat ik heel veel respect heb voor de Friese provincie waar de Berenburg vandaan komt. Oh nee, dat is Groningen. Is het nou Groningen of Friesland? Oh, kan mij bommen. Uit het noorden, waar die troep vandaan komt, heb ik heel veel respect voor. Prachtige provincies allebei. Maar Berenburg is een aardig product, maar je moet het niet in een flatje cola mieteren en dan ook nog te weinig. Hier zit dan 7% in qua alcohol. Je proeft niet dat er alcohol in zit, je proeft alleen maar een hele waterige vieze cola. Dus dit is zonde van je geld en ook niet te zuipen. Dan koop dan nog gewoon een blikje cola, dan heb je tenminste nog een beetje lekkere cola. Nee, dit is niet te hakken, had ik niet verwacht. De Malibu is verschrikkelijk chemisch. Het is één grote bak kokoscream. Het is net of je twee kokosnoten op je kop kapot hebt geslagen en die dan achter elkaar naar binnen jakkert en dan een slokje cola erbij neemt. Het is niet helemaal mijn smaak, maar vies is het niet. En het komt een beetje in de buurt van een mixie. En Bacardi is gewoon een Baco. Ja, 5% alcohol, maar wel gewoon een Baco. Nou, dat is toch ook wat. Sonoma, kom niet verder dan een 4. Ga je schamen, Sonoma. Jullie hebben best een mooi bedrijf, best een mooi product. Dat je zoiets aflevert, shame on you. Don't do that anymore. En dat is Engels van dat je dat ook niet meer moet doen. De Malibu. Ik weet niet helemaal precies wat voor mensen dit drinken. Het zal wel een beetje een meisjesdrankje zijn, die houden van zoet. Ik vind het niet te nakken. Maar is het fout? Nee, het is niet fout. Is het zoet? Het is verschrikkelijk zoet. Is het lekker? Nou, ook niet echt. Ik geef hier een 6 voor. Omdat de doelgroep het wel fantastisch vindt. Maar... Brrr. Dat. Maar meer is het ook echt niet waard. Een compliment en een 8 voor de firma Bacardi. Want die hebben het voor elkaar gekregen om een blikje Baco te maken. Wat naar Baco smaakt. Wat naar alcohol smaakt. Je hebt het gevoel dat je een Bacootje drinkt. En dat maar voor 5%. Want normaal, ja, laten we eerlijk zijn, die glazen die wij drinken, die zijn bijna doorzichtig. Dus dat heeft een bruine zweem. Maar dit is gewoon prima. Prima te doen. Dit kan je gewoon vaker drinken. 5% maar. Net als een biertje. Heerlijk. Je denkt nu, gaat Jan dit allemaal leegcijpen? En het antwoord erop is, nee. Want ik hou er niet zo van die mixies. Ja. Dus ik denk dat ik wel van een paar biertjes ga drinken. Want ik heb er wel weer heel erg trek van gekregen. Toch.